wilst te blijven? Oké. Het heeft toch geen eindzin. Als de mich maar niet zuus, als het mensen met de rozen. Want dan stort die druimwereld in. Du was, zo wie me zegt, het idealistisch type. Maar du hups het er nu nog weinig van. Du bist nu just zo materialistisch wie ik. Maar wie wilst het in godsnaam dan? Ben ik te min? Ben ik te min, omdat die ouders meer poen hebben dan de mine? Ben ik te min? Ben ik te min, omdat die een pap in een schriekere kak vuurt dan de mine? Maar toch wil ze wel blijven, maar die pap die wil dat niet. Ik denk dat ze beter kind schoon. En die man, die is daar ook veel verdriet. Als de toets komt zitten, laat die kerel nu toch gaan. Die man, hoe nou ik moest luisteren, met haar gezever over de opleiding van die broer. En de pap, die een goeie zakenman wordt. Met andere woorden, wat bist toen een ouwe hoor? Dan ben ik te min. Ben ik te min, omdat die een pap in een chicre kar heeft dan de mine? Ben ik te min, omdat die ouders meer poen hebben dan de mine? Ja. Merk je goed, de beste niet gewend. Dat niet alles vanzelf kunt gaan. Als te lichamelijk, maar niet belangrijk vindt. Want dat is in feite niet hoe het omdraait. En als dit aankent, kom dan gerust terug. En anders, zo de mieters er maar op. Want het is echt niet zo dat ik niks om dich heb. Maar ik wil geen gezeik aan mijn kop. Ben ik te min? Ben ik te min, omdat mijn ouders meer poen hebben dan de mine? Ben ik te min? Ben ik te min, omdat die een pap in een chicre kar heeft dan de mine? Ben ik te min? Ben ik te min, omdat mijn ouders meer poen hebben dan de mine? Ben ik te min? Ben ik te min, omdat die een pap in een chicre kar heeft dan de mine? Richie Bax van Armand Ben ik te min in een vertaling van Henk Peters.